Zweden is het ultieme Eurovisieland van deze eeuw en misschien wel aller tijden. Door de jaren heen heeft Zweden heel veel hits gescoord, maar wat zijn nou eigenlijk de grootste Eurovisie-bangers uit Zweden? Om erachter te komen ben ik in de cijfers gedoken. Ik heb gekeken naar alle deelnemers vanaf het begin dat Zweden deel heeft genomen aan het Eurovisie Songfestival. Van elke optreden hebben we de 2 meest bekeken YouTube-video's genomen, daar de streams van bij elkaar opgeteld, plus de streams op Spotify. Een van mijn favorieten aller tijden. Die staat niet in de top 10 die ik straks met je ga delen. Welke dat is, dat laat ik je aan het einde nog eventjes weten. Dan laat ik je ook weten wat mijn persoonlijke top 3 van Zweedse Eurovisie liedjes is. En de winnaar was ook best een verrassende voor mij, moet ik zeggen. Dit is de top 10 meest gestreamde Zweedse Eurovisie liedjes. Op 10 Benjamin Ingrosso. I see that look in your eyes, but I am feeling no pressure. In 2018 eindigde deze Zweedse popster met zijn nummer Dance You Off op de 10e plaats. En dat is ook waar hij eindigt in deze lijst van meest gestreamde liedjes. Just wanna dance you off. So don't you dare wait up. Op 9 John Lundvik. Hey, how you been? I wonder, do you ever think of me? Wij Nederlanders kennen deze sympathieke Zweed waarschijnlijk vooral vanwege dit shot. Een brute ontknoping van het Eurovisie Songfestival in 2019, waar enkele seconden later vele Nederlanders in de huiskamers stonden te dansen. 93 points. Maar de Zweden een stuk minder gelukkig waren. Ik zal nooit vergeten de verdrietige, beteuterde blik van deze John Lundvik. Had toch wel een beetje met hem te doen. Ook al was ik heel erg blij dat Nederland het Songfestival had gewonnen. Gelukkig voor Lundvik is zijn nummer Too Late for Love daarna wel gewoon heel populair geworden. Het nummer eindigt op de 9e plek in deze lijst van meest gestreamde Zweedse Songfestival liedjes. Hear me, I could be the sun that lets you down. Is it too late for love? Is it too late for love? Op 8, Erik Saade. Stop, don't say that it's impossible. 'Cause I know it's possible. In 2011 kwam Erik Saade in Düsseldorf heel dicht bij de eindwinst. Hij bleek enorm populair in Duitsland, maar uiteindelijk trok hij aan het kortste eind met zijn hit Popular. I will be popular. I will be popular. I'm gonna get popular. Op 7, Cornelia Jacobs. Well, this is not what I wanted. Ik woonde al in Zweden toen ik deze act zag hier in 2022 en ik zat hier de Zweedse voorronde te kijken, de Melodifestivalen. En het werd mij wel gelijk duidelijk, deze dame gaat die voorronde moeiteloos winnen. Ontzettend leuk liedje. De rest van Europa kon het ook waarderen, want in Italië eindigde Cornelia Jacobs op de 4e plaats. En in deze lijst eindigt ze op de 7e plaats met haar hit Hold Me Closer. Hold me closer, although you leave for the sunrise. Might be bleeding, but don't you mind, I'll be fine. Op 6, Sanna Nielsen. Silent, I can wait here silent. Working up a storm inside my head. Deze was ik zelf eerlijk gezegd al helemaal vergeten, want in 2014 ging onze aandacht als Nederlanders waarschijnlijk ergens anders naar uit, want het was een enorme strijd tussen de Common Linnets, Ilse en Waylon, en Conchita Wurst. Uiteindelijk werd hij helaas voor Nederland gewonnen door Conchita Wurst met Rise Like a Phoenix, maar de 3e plaats eindigde een Zweedse. En dat was dus Sanna Nielsen met haar nummer Undo. Op 5, Frans. I crawl through the desert on my hands and knees. Rehearsing my face. Climb the highest mountain. If I was sorry. De jonge Frans had de ondankbare taak om in eigen land op te treden voor Zweden. Dat is meestal niet zo'n hele succesvolle combinatie, omdat mensen dan denken, jullie hebben al gewonnen, we gaan dit jaar op iemand anders stemmen. Maar Frans deed het lang niet slecht, want met zijn hit If I Were Sorry eindigde hij op een 5e plek. En dat is ook de plek die hij heeft in deze lijst met meest gestreamde Zweedse Songfestivalliedjes. If I were sorry, I'd give you all the glory. If I was sorry. Op 4, Måns Zelmerlöw. Don't tell the gods I left a mess. I can't undo what has been done. It's run for cover. Zijn hit was
geweldig. Zijn act was misschien nog wel beter. De interactie die hij had met het scherm. De jaren daarna hebben we dat ook heel vaak op het Eurovisie Songfestival gekopieerd zien worden. Daarmee wist Måns Zelmerlöw de meeste punten in de wacht te slepen in dat jaar. Hij won het Eurovisie Songfestival met zijn hit Heroes en is nog steeds een van de meest gestreamde Zweedse hits van het Eurovisie Songfestival alle tijden. We are the heroes of our time. En nu wordt het spannend. We gaan naar de top 3 van de meest gestreamde Eurovisie Songfestival liedjes uit Zweden alle tijden. En op 3 staat een Eurovisie legende, want ze is een van de weinigen die 2 keer het Songfestival op haar naam wist te schrijven. Ik heb het natuurlijk over Loreen. En de derde plek behaalt ze met haar nummer Euphoria. Tonight eternity's an open door. Werd een gigantische hit door heel Europa. En het is misschien een van de meest iconische Songfestivalnummers aller tijden. Logisch dan ook dat dit nummer hoog staat in de lijst van de meest gestreamde liedjes in Zweden. En dan komt er nu voor mij in ieder geval een hele grote verrassing. Want op 2 staat ABBA. Nu is de verrassing natuurlijk niet dat ABBA vaak gestreamd is. De verrassing is dat ze niet op 1 staan. Want dit is misschien wel het ultieme Eurovisie Songfestival lied. Maar het liedje komt in 1974. De rest in deze lijst is allemaal van na het jaar 2010, toen streaming natuurlijk populairder werd. En je kan eigenlijk wel zeggen, als Waterloo nu was uitgekomen, dan had hij waarschijnlijk bovenaan deze lijst gestaan. Maar nu, Waterloo nog op nummer 2. Waterloo, promise to love me forevermore. En dan gaan we nu naar het meest gestreamde Zweedse Eurovisie Songfestival lied aller tijden. En die is van Loreen. Daar is ze weer. Loreen staat op 1. Niet met Euphoria dus. In dit geval gaat het om haar lied Tattoo. Het lied waarmee ze in 2023 het Eurovisie Songfestival voor Zweden opnieuw won. Het is een fantastisch lied natuurlijk. Die heb ik hier gezien tijdens de voorrondes in Zweden. En werd het mij ook gelijk duidelijk van, die gaat waarschijnlijk wel het hele Eurovisie Songfestival winnen. De kwaliteit spatte er vanaf. De act, de zangkwaliteit van Loreen, geweldig. Ik dacht van het moet heel raar lopen. Wil Loreen het Songfestival dat jaar niet winnen? En het is inmiddels dus ook het meest gestreamde Zweedse Eurovisielied aller tijden. Dus afwachten of dat ook in de loop van de tijd zo gaat blijven. Want het lijkt erop dat ABBA natuurlijk tijdloos is en altijd populair blijft. Dus wie weet gaat ABBA op een gegeven moment er wel weer overheen. Maar voor nu is het Loreen met Tattoo die op nummer 1 staat in deze lijst van de meest gestreamde Zweedse Eurovisie-nummers aller tijden. Eén iemand ontbrak in deze lijst voor mij. Daar was ik toch wel verbaasd over. Want die act heeft op mij diepe indruk gemaakt toen ik als een jonge voor de televisie zat. Charlotte Perrelli, tegenwoordig Perrelli, destijds nog Nielsen, die het Songfestival in 1999 won met Take Me To Your Heaven. Take me to your heaven. Hold on to a dream. Take me to your heaven. Dan had ik nog beloofd wat mijn favoriete 3 Zweedse Eurovisie Songfestival liedjes zijn. Nou, dat is dus Take Me To Your Heaven. Cornelia Jacobs met Hold Me Closer. Hold me closer, although you leave for the sun. En nummer 3, Heroes van Måns Zelmerlöw. We are the heroes of our time. Dat zijn mijn 3 favorieten. Wat zijn jouw 3 favoriete Zweedse Eurovisie liedjes? Laat het weten in de comments. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal als je meer video's wilt zien over Zweden, Scandinavië en alles wat hier gebeurt. En geef deze video een duimpje omhoog als je het leuk vond. Dan zou ik nu zeggen vanuit Zweden, hey dan. Dancing with the demons in our hearts. Heroes. We are the heroes. Thank you, Europe.